Pharmastatus is een nieuwe online applicatie van het Federale Agentschap voor Geneesmiddelen en Gezondheidsproducten. De applicatie verzamelt en toont alle informatie over de beschikbaarheid van geneesmiddelen in België. Patiënten kunnen in de applicatie opzoeken of een geneesmiddel beschikbaar is en kunnen zich registreren om per e-mail op de hoogte te blijven. Vergunninghouders, dat zijn de farmaceutische firma's, moeten alle wijzigingen over de beschikbaarheid van geneesmiddelen via deze applicatie melden. Ze kunnen ook vragen en klachten van apothekers en groothandelaarverdelers opvolgen en beantwoorden en indien nodig ook actie ondernemen. Ook de start- en stopzetting van de commercialisatie van een geneesmiddel doen ze voortaan via deze applicatie. Apothekers en groothandelaarverdelers kunnen via de applicatie rechtstreeks contact opnemen met de vergunninghouder wanneer ze vermoeden dat een geneesmiddel onbeschikbaar is. Pharmastatus heeft tal van voordelen. Alle informatie wordt dagelijks bijgewerkt. Het AVGG kan ook extra informatie geven over alternatieven en aanbevelingen van onze taskforce bij kritieke stokbreuken. Pharmastatus is gekoppeld aan de Nationale Geneesmiddelendatabank, die wordt gebruikt voor tal van andere toepassingen door artsen en apothekers, zoals het elektronisch voorschrijven. Bij het voorschrijven zal de arts bijvoorbeeld kunnen zien als een geneesmiddel tijdelijk onbeschikbaar is. Onze applicatie zorgt voor een administratieve vereenvoudiging voor de firma's en de overheid. En vooral, zo besparen we de patiënten, de artsen en apothekers veel moeite en tijd. Ondertussen blijven we bij het FAGG verder werken aan oplossingen om de impact van onbeschikbaarheid van geneesmiddelen te beperken.